Een terp is een berg, in het oog van het klimmende kind. Naar de kerk, waar de koudjes hun holen kozen. Zich niet bewust van de scheiding der geesten. Het temmen van de galopperende golven, met emmers, schoppen en rossen. Ernstige mannen, hun wilde verlangen met een kruis bespannen. Schepte de grond op tot een muur waarachter het water voortaan moest wonen. De vogels, roepend in de ruimte, dagen de zee uit, tikken de golven op hun schuimende koppen. Glinsterende schitteringen, lievelingen, als een woestijn van deinende diamanten. En daar, op de heilige hoogte, zijn de verdeelde geesten aangemeerd in een haven waar slechts één schip past. Wie drijft de zee weer in? Wie durft van het water te drinken?